Ja, omdat ik heb gemerkt dat filmpjes die goed bekeken zijn, dat zijn de filmpjes met het optellen. En daar wil ik graag nog ter verduidelijking nog een extra filmpje bij doen. En dan ga ik het zo doen. Normaal gesproken heb ik, als ik een relatielegging doe, dan leg ik altijd 12 kaarten neer. Deze leg ik dan neer. Dat gaat over degene die de vraag stelt, hoe hij de vraagstelling ziet. Bijvoorbeeld, het gaat niet goed met mij en mijn partner. Wat kan ik daaraan doen of zo? Ik zeg maar wat. En dan is dit het vanuit zijn positie. Meestal leg ik 3 kaarten neer, maar soms ook wel meer hoor. En dan is dit zou de toekomst kunnen zijn. En dan leg ik ook altijd tipkaarten neer van wat kan je het beste doen om, zeg maar, zo veel mogelijk afstand van houden. Of juist niet, geen afstand houden. Of bijvoorbeeld de vraag van mijn ex, hoe ga ik daarmee om? En dan heb je dus ook de tipkaarten die ik erbij leg. Dat is even random. Maar ik ga dus me nu focussen op de tipkaarten. En dan is zeg maar de vraagstelling van hoe ga ik om met mijn ex? Nou, ik doe even deze allemaal weg. En laten we zeggen, zijn er 4. Nou, hoe gaan we om? Hoe wil je omgaan met je ex? Nou, zo te zien denk ik dat je ex zelf heeft besloten om ermee te stoppen. Omdat dit is altijd een einde, zeg maar. Dit is ook een einde voor mij, omdat hij andersom ligt. Dit is een hoop muizenissen en een hoop denkwerk van jouw kant gezien. En dit zijn de ooievaars en dat is een verandering. En wat zijn nou de tipkaarten? Deze dus. En hoe kan je die interpreteren? Die zeggen eigenlijk altijd wat je het beste niet kan doen. In dit geval is het niet piekeren. Ga niet piekeren. Eigenlijk accepteer dat het je ex is. Dat is misschien makkelijker gezegd dan gedaan. Maar in feite is het ook een soort leerschool. Een leerdoel wat je hebt. En als je dan deze kaarten trekt, dan kan je ook gewoon denken, nou oké, ik heb er een hoop van geleerd. Of ik heb een mooie tijd meegemaakt. Of niet, of wat dan ook. Maar het is nu weer tijd om mijn eigen leven op te pakken. Nou, dit is ook altijd een einde, dus dat zegt ook van joh, het beste is gewoon met een schone lei weer beginnen met je eigen leven. En dit betekent ook die verandering van, dat kan op jou slaan, dat kan op degene slaan waar die nu een relatie mee heeft. Kan ook slaan op verandering van joh, zorg dat er verandering komt in je eigen leven. En nou kun je het natuurlijk ook gewoon optellen. Nou, dan is het 43 plus 8. Dus 43 plus 8 is 51. Dan doe je 36 min, dus min 36. Dus het gaat even om deze 2 kaarten. Dat is 15. Ja, wat te maken mee heeft kunnen hebben, zeg maar, is jaloezie. Misschien is het daardoor uitgegaan. Of juist geen hulp, dat je geen hulp kreeg of hij geen hulp van jou. En daar kan het ook op stuk hebben gelegen. Dan doe je 36. Ja, dan hoef je eigenlijk nooit op te tellen en af te trekken. Omdat 36 blijft altijd 36. Ik kan het wel even doen, zodat je weet dat het zo is. Dat je hem niet hoeft op te tellen. Dus 15 plus 36 is 11. En die is, even kijken, 51. Dus dit is 51. Maar ja, dan zeg ik al, dan trekt er altijd 36 van af. Dus je komt ook altijd weer op 15 uit. Dus als er een 36 kaart ligt, hoef je hem in principe niet op te tellen. Dan doe je 15 plus 17. Deze. En dat is... En nummer 15, wat ik al zei, is ook verborgen kaart. Verborgen kaart. Dit ook verborgen kaart.
En zo weet je altijd gauw wat de verborgen kaart is. En ik zal er zo nog een doen. Dus dit zijn dan de tipkaarten. En dan even gewoon als voorbeeld. Wat kan je doen? Je kan die ook bijvoorbeeld op intuïtie bij elkaar leggen en dan dat je dit zo krijgt. Dus wat kan ik doen om weer verder te gaan met mijn leven? En wat betreft mijn ex, want daar ging de vraag over. Nou, eigenlijk heb je met je ex, wat hieraan blijkt, geen overbrugging. Dus je kan niet echt met hem praten over de dingen die gebeurd zijn. Dit is altijd wel vaak een kaart wat geluk aanduidt, maar in dit geval, omdat er geen overbrugging is, is er ook geen geluk. Dan tel je hem even gewoon op alsof hij ook andersom ligt. Dus ja, het is eigenlijk bij mondjesmaat zouden iets kunnen veranderen, maar dan echt stapje voor stapje. Maar hier blijkt eigenlijk ook al dat er een besluit is genomen, een breuk is geweest. 10. Door jouzelf zou dat kunnen zijn. En hier kan te maken hebben met jullie kinderen, dat het daar niet goed mee gaat. Wat betreft de scheiding. Dat je daar problemen mee hebt, maar dat dit wel weer opgelost wordt. Het kan ook zijn dat iemand anders er al mee bezig is om het op te lossen. En dan hebben we deze, de breuk, wat ik al zeg. Als je dat dan bij elkaar optelt, heb je 2 en 38, dus dat is 40. Dus 2 en 38 is 40. Min 36 is 4. Het huis heeft vaak is de verborgen kaart, heeft te maken met familie. Kan ook te maken hebben met een vaderfiguur. Kan het ook mee te maken hebben. Of vader en moeder. Maar het heeft vaak met familie te maken. Familieperikelen. Over de hele familie kan ook. Dus de overbrugging is gewoon dat het met de familie gewoon niet lekker gaat, zeg maar. In de sfeer van dat het net uit is. Dan heb je 13, die tel je erbij op. Dat is 17. Ja, ook weer een verandering. Dus ga met die verandering mee. Ga met die verandering om. Dan 6. 23 muizen. Vaak is de verborgen kaart, de muizen, kan vaak staan voor verdriet. Maar waar die ook voor kan staan is voor dat je iemand mist. Dat kan ook heel goed. En dan gaan we verder. Ik zal nog 3 van die setjes doen. Dus van hoe kan ik het beste met mijn ex omgaan? Nou, in dit geval is het anders. In dit geval is een goed gesprek zou jullie nog bij elkaar kunnen brengen. Een heel diep goed gesprek dan. Het kan zelfs gaan over seks. Dat er iets, of intimiteit, dat daar gewoon niet goed is gegaan. Dat zou heel goed kunnen. Daar moet je ook even op letten. Het kan ook betekenen dat je misschien hulp kan krijgen van een wat oudere man of een therapeut. Iets in die geest. Of dat jullie nog aan de relatietherapie kunnen gaan werken. Dan kan die kaart ook liggen als tipkaart. Dus misschien is er wel wat aan te doen. Dit is van zoek samen uit wat je nog kunt doen. Om wie weet de relatie nog te redden. Op de een of andere manier. Nou, dit kan ook voor vermeerdering in de relatie liggen. Kijk even of dat kan. Of hij daar zo überhaupt wel dat wil. Maar ja, in principe zou het nog te redden kunnen zijn. Ja, deze kan te maken hebben bijvoorbeeld met internet. Dat je elkaar benadert zeg maar via internet. Maar het kan ook te maken hebben met dat toch weer dat geluk erin kan zitten voor jullie. Maar dan natuurlijk wel niet de schuld bij de ander leggen. Ook de schuld bij jezelf leggen. Kijken of je eruit kan komen. Niet verbitterd raken. En ja, er zou nog een kans in kunnen zitten. Als je die dan 30 en 12 optelt, 42.
natuurlijk. Min 36, je trekt altijd 36 ervan af. 6 is dus weer de verborgen kaart. Kan ook weer te maken hebben met therapeuten, leidinggevende, iemand die op weg helpt, een steun van iemand. Dat kan allemaal. En als je daar dan 42, deze kaart, bij optelt, dus de verborgen kaart, die telt er weer 42 bij op, 48. Min 36 is 12. Komt weer dat diepe gesprek uit. Van zorg dat je alles op een rijtje hebt. Schrijf het desnoods op. Of spreek het in op een, weet ik veel, op een band. Dat je even denkt van hoe kan ik het allemaal zeg maar goed verwoorden van tevoren. En laat diegene, jouw ex, ook gewoon aan het woord. En hoe hij de dingen graag had gezien. En of er nog iets aan valt te doen, weet je wel. Zodat je niet in hetzelfde kringetje blijft ronddraaien. Nou, dan hebben we kaart 34. Die tel je dan bij die 12 op. En die verborgen kaart. Dus zoals 46, 36, 10. Ja, is vaak een breuk. Maar het kan ook staan voor dat iets snel komt. Of als je zeg maar snel hulp kan zoeken. Wie weet kan je dan weer alle muizenissen uit je hoofd. Of ook uit zijn hoofd weer wegkrijgen. Dus het heeft ook nog wel een beetje een andere betekenis. Het kan ook betekenen snelheid. Of korte met te maken met. Korte met te maken met. Daar kan ook de zijs voor staan. Nou, doe je dan 10 en 16. De laatste kaart. Tel je bij elkaar op 26. Nou, dan kom je uit op getal 26, het boek. Nou, waar het boek voor staat is natuurlijk voor kennis, maar het kan ook staan voor psychiater of dat je goed. Het kan ook staan voor boeken, bijvoorbeeld zelfhulpboeken, dat je jezelf beter leert kennen en daardoor ook je partner beter, of relatieboeken kan het ook opslaan. Nou ja, kijk goed om de kaarten om je heen, hè. Bijvoorbeeld deze vermeerdering in de relatie, dus dan kan je ook even kijken van wat je daarmee kan. En ja, het is in ieder geval belangrijk om kennis te bezitten. En in dit geval de kennis van hoe kan je het allemaal het beste oplossen met je partner, met een relatietherapeut. Dat zou in principe wel kunnen. Ja, het boek staat eigenlijk altijd wel voor dat je de lering uit kan trekken en ook hoop van kan leren. Dus dit zou in principe nog wel te redden zijn, als mits de tegenpartij natuurlijk ook dat wil. Anders houdt het op. En dan hebben we nog de vierde legging. Nou, dit kan het eigenlijk al zien. Dit is een andere vrouw. Kan een bekende van je zijn, maar kan ook gewoon een hele andere vrouw zijn. Waar die al een relatie mee heeft of mee gaat krijgen. Of in ieder geval, weet je wel, of hij heeft een fling met haar. Of het is een maîtresse. Of nou ja, in ieder geval, er zit een andere partij bij. Het kan ook slaan, dat is natuurlijk een hele andere kant weer op bijvoorbeeld een moeder. Een moeder van haar of zo, die heel veel invloed heeft op haar. Kan ook, in feite. Of op jou, hè. Dit is jouw kaart. Maar jij voelt je in ieder geval niet lekker in je vel zitten. Dat is één ding. Door een bericht wat je hebt gehad. Dus daar voel je je niet door lekker in je vel. En deze vrouw. Ja, eigenlijk kan het wel verschillende kanten op. Maar het zegt ook eigenlijk van dat je misschien nog wel contact hebt. Of dat je heel graag contact zou willen. Maar dat het moeilijk zou zijn omdat er dus een andere vrouw bij ligt. Deze is vaak dat je niet goed weet welke keuze je kan maken. Van welke keuze moet je maken. Dat is vaak een dubbel gezicht ook. Dus wat wil je? Nou, dit kan ook staan voor geheimen. Ja, dus dat er stiekem relatie heeft met haar. Dat je het niet weet, dat kan ook. En dit is, wat ik al zeg, dat kan ook staan voor dat hij niet helemaal
ja, dat hij een andere kant van zichzelf heeft laten zien altijd. Dus als je dit dan bij elkaar zou optellen, 27 en 29, dus die 2 kaarten tel je bij elkaar op om de verborgen kaart te krijgen weer. Dan is dat 56, min 36 is 20. Ik kan zelfs opslaan dat 20, de tuin is dat. Dat die slaat op een verslaving van hem of van jou. Waar je dan, ja, misschien is hij wel, weet ik het, hij is seksverslaafd of hij is gewoon verslaafd aan wat dan ook. Of hij is relatieverslaafd of hij is juist bindingsangst. Of kan eigenlijk alle kanten op gaan. Maar in ieder geval is dus deze kan ook staan voor een verslaving. Dus de verborgen kaart is 20. Nou, dan tel je, dus leg ik even hier neer, verborgen kaart. Dan tel je 20 met 29 op. Dus 49. Min 36 is 13. Kindje is groei. Maar in dit geval kan het ook betekenen wijsheid. Je goed in verdiepen in wat er allemaal gebeurd is. Maar ja, omdat de kaarten ook eigenlijk andersom liggen. De 2 vrouwen liggen naast elkaar, zeg maar. Ze liggen nog andersom ook. Dus dan kan je ja, de verborgen kaart, dus het kindje, kan je dan eigenlijk het beste ook andersom interpreteren. Dus dan is er geen groei. Dit is de verborgen kaart 13, maar dan is er geen groei. 13, verborgen kaart met plus 26 is 9, is 3. Dus de verborgen kaart is 3. Dus dan is er ook alweer een verandering in, ja, in alles. Grote verandering. En het kan ook te maken hebben met dat hij echt weggaat met haar, of dat hij echt met haar gaat samenwonen of weet je wel. Het is echt wel een reis in ieder geval, of hij gaat een eind weg verder wonen of in het buitenland. Kan echt wel, dat is ook wel het kan ook met financieel te maken hebben. Dat iets financieel is, dat kan ook. Dan doe je de verborgen kaart weer met 40. Dat is 43, heeft ook een betekenis, maar we tellen het eigenlijk altijd af. Dus je kan ook in feite wel even naar kijken, naar nummer 43. Maar in feite doe je het ook even aftrekken op 36 en dat is dan 7. Dus dat kan de slang zijn. Dus niet helemaal eerlijk naar jou toe. Komt hij weer in feite, net als het boek. Ik zal even kijken waar die zit. Dus de verborgen kaart is de slang. Trouble in Paradise, zullen we maar zeggen. En je kan inderdaad ook even kijken, want er kwam ook eigenlijk uit 43. Ja, dat is ook een kaart, dus je zou ook even kunnen kijken naar eerst de verborgen kaart 43, als je een expanded le normand hebt natuurlijk. Anders dan lukt dat niet. Dus je kijkt eerst naar 43. En wat dat betekent, ja, dat betekent dat hij het zelf ook niet goed weet. Dat hij misschien zich in de nest heeft gewerkt wat betreft wat hij tegen jou zegt allemaal. Of wat hij tegen jou heeft gezegd, dat hij heeft zitten liegen. En dat hij ook eigenlijk, ja, dat het voor hem heel moeilijk is om er nog een beetje uit te kunnen praten eigenlijk. Nou, dat is dus, zo kan je dus de verborgen kaart vinden. Het is ook wel leuk dat je dan even die verborgen kaart erbij betrekt. Zo van, oh ja, oké. Want zo kom je ook meer te weten van de kaarten die er omheen liggen. Misschien zegt hij wel tegen jou van ik ga een verre reis maken of ik ga voor een zakelijke trip ergens heen. Maar dat niet zo is. Dat hij naar haar toe gaat, dat kan ook. Ik vind dat, het is altijd wel een beetje engel met gaat hij vreemd en zo. Dat zijn altijd best wel een beetje, ja, het beste is dat gewoon aan, dat je dat zelf achterkomt of dat je daar gewoon, ja,
ja, dat je zelf in ieder geval niet aan het bedotten bent. Weet je wel. Nou. En dan doen we nog 1 om het af te leren. De laatste. Ook alweer als voorbeeldvraag van. Ja, hoe ga ik met mijn ex om? Hoe ga ik met mijn ex om? Dan maakt ook eigenlijk niet uit hoeveel kaarten je trekt. Dus maar net hoe je dat voelt. Nou, ga ik met mijn ex om? Nou, even random. Nou, deze... Oh, even... Ja, oké. Nou, deze kan zijn dat je op het moment dat er niet veel contact is, maar wat is natuurlijk een tipkaart. Dus eigenlijk is het misschien handig als je even alles laat rusten en geen contact opneemt. Hè? Geen contact opnemen, omdat deze andersom ligt. En ook leuke dingen voor jezelf gaan doen, deze kaart. Dat je even me-time hebt van afstand. Even relax, even, ja, in feite wel. Even tot jezelf komen of een tijdje lang tot jezelf komen. Dat je tijd voor jezelf vrijmaakt. Gewoon super belangrijk, zodat jij in ieder geval weer goed op de benen komt. En even geen contact. Ja, het kan zijn dat je daarna, want ja, het ligt zo dat je, in principe zou het kunnen zijn zelfs dat je daarna een andere relatie kan krijgen. Doordat jij, hoe ga ik met mijn ex om? Ja, in feite zo. Of het kan zijn dat je doordat je dus me-time hebt gehad, dat je ineens een Eureka moment krijgt van, wat? Dat had ik eerder moeten weten. Zodat je je relatie weer nieuw leven in kan blazen. Kan. Maar dat weet jij natuurlijk zelf beter dan ik. Er kan wel een ego dingetje zijn, want hij ligt andersom. Dus wel even van zijn kant of van jouw kant. Die kan je ook doorheen prikken. En je kan dit ook in kleine stapjes doen. Ja, 23, ik zei het al, staat vaak voor verdriet. Of dat de dingen een beetje worden weggenomen eigenlijk. Verlies staat hier ook voor. Dus weet je, accepteer dat je verlies hebt. Want het kan ook zijn dat door dat ego, dat je daardoor zoveel, dat er zoveel gezeurd wordt in je leven. En dat er ook gewoon je leven wat zuurder wordt gemaakt, juist omdat je dus niet kan beslissen met die relatie. Maar om dat nou even nog weer wat beter te weten, tel je deze weer bij elkaar op. 9 en 1 is 10. Nou, dat is ook even korte met te maken. Even geen contact. 10 is even geen contact. 25. 10 en 25 is 35. Vertrouwen. Als het vertrouwen er is tussen beide partijen, het vertrouwen is er, dan zou je in principe wel weer tot elkaar kunnen komen daarna. Dus dan doe je 35 en 41 is 76. En 76 min 36 is 40. Nou ja, dat doen we eigenlijk normaal altijd weer 36 eraf halen. Maar omdat 40 ook eigenlijk bij de expanded, als jij zelf de expanded le normal hebt, kan je toch even kijken weer, dan komt die weer tevoorschijn van wat betekent deze kaart. Ja, die kaart kan betekenen dat jullie het wel graag willen, maar dat het toch een desillusie kan zijn. Dat het toch niet door kan gaan vanwege dat ego. Dus neem dat even mee, dat dit ook een desillusie kan zijn, ook al willen jullie of jij het graag. Maar dat er nog een ego in de weg kan zitten die best wel heftig is. Dus niet zomaar een egootje, nee, het is echt wel een heftige ego. Dus hou er even rekening mee dat het daardoor nog anders kan worden. En hij kan ook staan voor emoties. Daar kan hij voor staan.
zou die zelfs hier bijvoorbeeld, zou die in plaats van deze kaart liggen hier. Dan kan het zijn dat het nieuws geen goed nieuws is wat je te wachten staat, zeg maar. Maar het houdt wel in, deze kaart houdt wel in, dat er een risico aan verbonden zit. Dus er zit een risico aan verbonden. Maar goed, hij lag als kaart hier, hè, als zeg maar verborgen kaart. Maar het is 40, je doet nog even 36 eraf, 4. Ja, familie, hè, hebben we hem weer. Dus je toch eigenlijk allebei hoopt dat het weer goed gaat. Maar ja, de desillusie, dat is die kaart. Dat een gezin, dat het toch niet helemaal weer goed. Er moet wel een hoop gelijmd worden. En ja, wie weet is het echt een desillusie en gaat het gewoon niet. Het gezinsleven om die weer op te starten, zeg maar. Want hij ligt er wel naast, weet je wel. Nou, dus dit is dan de verborgen kaarten, zijn dit. En dan zat je dus op, even kijken, 41. Dan ga je dus 4 en 31, dus 35, komt dat vertrouwen weer dat vertrouwen. Misschien is dat echt een dingetje. Een vertrouwen in jullie relatie kan op allerlei manieren zijn. Maar als het zo is, ga eraan werken. Of weet dan dat het vertrouwen kan zijn. 35. Of misschien dat je zegt, nou ik heb geen hulp, ik heb geen vertrouwen in je. Of jij lult altijd alles maar door. Maakt niet uit, het kan. Vertrouwen kan je natuurlijk op allerlei manieren zien. Dus kijk even voor jezelf hoe dat zit. Nou, dan doe je dus 35, kwam je uit als vertrouwen. Maar dan doe je nog 23 erbij. Dus 58 min 36 is 22. Ja, dat is dus de keuze. Welke keuze ga je maken? Welke keuze gaat hij maken? En dus verborgen kaarten, dus even zo van, hoe moet ik hem interpreteren? Maar laten we even zo liggen. Welke keuze wordt er gemaakt? Maak jij die keuze? Maakt hij die keuze? Of is het gewoon dat er een keuze wordt gemaakt door een van de twee en dat je daar geen zeggenschap over hebt? Maar de kaart laat wel zien als tip, maak die keuze. Ga niet maanden, jaren op hem wachten. Of hij op jou. Maar in ieder geval, dit zijn de tipkaarten voor jou, dus maak jij dan echt de keuze. Kijk nou goed diep in je hart of er nog wat te lijmen valt of niet. Maar ga nou niet echt jaren op hem wachten, want dan heeft hij natuurlijk al die keuze voor jou gemaakt. Dus ja, kijk daar even mee. Nou, het is altijd leuk om de kaarten te leggen. Soms kunnen de onderwerpen niet zo fijn zijn, maar om inzicht te krijgen wel. En je kan ook altijd een vriendin dit laten leggen. Maar het is op zich leuk. Dus mocht er nog vragen zijn over de optellen, dan hoor ik dat graag. Tot ziens weer.